Vandaag op 24 januari in 1984 verscheen in Amerikaanse huiskamers een legendarische en rebelse reclame tijdens de Super Bowl. Apple Computer Inc. onthulde hierin de allereerste Macintosh computer. Deze iconische commercial veranderde voorgoed de manier waarop mensen naar technologie keken. Apple zette hiermee de toon voor een ware computerrevolutie. Stel je eens voor, wat als deze commercial nooit was uitgezonden? En wat als Apple nooit de Macintosh computer had uitgebracht? Hoe ziet vandaag eruit in een alternatieve realiteit? Oké, laten we eerst teruggaan naar 24 januari 1984. Miljoenen Amerikanen zitten klaar voor de Super Bowl. Toch is het niet de wedstrijd, maar één reclame tijdens de rust die geschiedenis zal schrijven. Een jonge vrouw in sportkleding rent door een grauwe dystopische wereld. Om haar heen marcheren levenloze figuren, gevangen in een zielloos systeem. Op een gigantisch scherm spreekt een dreigende Big Brother over totale controle en gehoorzaamheid. Maar dan gebeurt het. De vrouw slingert een sloopkogel naar het scherm. Het explodeert. En dan komt de afsluiting. Op 24 januari introduceert Apple de Macintosh. En dan zie jij waarom 1984 niet zoals 1984 zal zijn. Ridley Scott regisseerde meer dan een reclame. Het is een rebels statement en een publiciteitsstunt tegen het dominante IBM. Zijn reclame springt torenhoog uit boven alle andere saaie reclames uit die tijd. En Apple? Dat positioneert hun Macintosh als het symbool van vrijheid, creativiteit en individualiteit tegenover de status quo van IBM. Dat dus wordt vergeleken met het dystopische boek 1984 van George Orwell. En de impact? Die is enorm. Ieder merk wil vanaf nu steeds extremer opvallen tijdens de Super Bowl. Sterker nog, reclame is geen monotone productpromotie meer. Het wordt storytelling. De Macintosh maakt grafische menus, vensters en de computermuis mogelijk. En daarmee maakt Apple technologie, computers dus, toegankelijk voor het brede publiek. Maar er is meer. Apple zet als eerste design op de voorgrond. De techstrijd tussen Apple en Microsoft, die daarna volgt, maakt een technologische revolutie mogelijk, waardoor we nu allemaal een mini-computer in onze zak hebben. Steve Jobs en Ridley Scott herschrijven dus inderdaad 1984. Want zonder hen zijn technologie en reclame nooit meer hetzelfde. Laten we nu naar vandaag in onze alternatieve wereld gaan. Op deze 24 januari verbiedt CBS de Orwell's 1984 reclame. En dit frustreert Steve Jobs zo erg dat hij besluit de Macintosh niet meer uit te brengen. IBM blijft de dominante speler in de computermarkt. De computer wordt een saai product. Je ziet alleen zwarte schermen met groene teksten. En dan moet je ook nog voor elke functie ingewikkelde commando's kennen. Mensen associëren technologie daarom met spreadsheets en boekhoudprogramma's in grijze kantoorruimtes. Alles behalve gebruiksvriendelijk dus. Zijn impulsieve besluit komt Steve Jobs duur te staan. Hij wordt al snel door Apple ontslagen en blijft een onbekend figuur. Zonder zijn leiding blijft Apple een klein, worstelend hardwarefabrikant. De iPod, iPhone en iPad vindt hij nooit uit. Nokia wordt de koning van mobiele telefoons. Hier vind je alleen losse muziekspelers, losse navigatiesystemen en losse telefoons. De Beepotronic 3000 is de populairste gadget in deze wereld. Technologie is hier niet cool en wordt nooit mainstream. Geeks blijven outsiders, opgesloten in donkere kelders met stapels floppy disks. In Silicon Valley grazen koeien en rijden cowboys op paarden.
Deze wereld lijkt meer op een extended versie van de jaren 70. Het technologische draaipunt komt hier pas in 2010 als de docu Waarom hebben we technologie al die tijd genegeerd een onverwachte hit wordt. Het verbod op de 1984 heeft een grote impact op de advertentie-industrie. Hun focus ligt op veilige, saaie slogans zoals koop ons, we zijn goedkoop. TV-kijkers skippen daarom steeds vaker de monotone reclames. Streamingplatforms ontwikkelen zich hierdoor wel sneller, want niemand wil nog tv kijken vanwege die saaie bier- en chipsreclames. Adverteerders durven geen risico te nemen. Grensverleggend is hier een scheldwoord. De meest gedurfde commercial en het meest vernieuwende product dat de Super Bowl in deze wereld uitzendt, is een dansende elektrische typemachine met ingebouwd asbakje. Terug naar onze eigen wereld. Tijdens de Super Bowl verscheen Apple's iconische reclame wel. En het Macintosh verscheen ook. Het veranderde alles. Van de manier waarop we werken tot hoe we communiceren. Maar wat denk jij? Hoe zou de wereld eruit zien als Steve Jobs nooit de kans had gekregen om zijn iPhone te ontwikkelen? Een betere wereld of juist niet? Ik ben benieuwd naar jouw mening. Vond jij dit interessant? Geef dan een like en abonneer je op dit kanaal. De volgende keer vraag ik mij weer hardop af